Ito na po ang bago kong ano ngayon. This one is nice. This one is walnuts. Buto ng walnuts. Pupukpukin. Then, aray ko. Kagahi. De bewoners van de Westereind-flat in Amsterdam Nieuw-West kunnen vandaag nog niet terug naar huis. Gisteravond stond er een grote brand in de flat. 1 bewoner overleefde dat niet. 3 brandweermannen puno to ng ano zijn voorlopig sa magulang ng asawa De ko. schrik zit er vandaag nog goed in bij de bewoners, nadat ze gisteravond hals over kop de Walnuts. flat moesten verlaten. Ik had geen telefoon, ik had niks. Hoe is de auto uitgegaan? En we zijn het trappenhuis, een noodtrappenhuis afgekomen. Maar halverwege de Nito siya kalaki. ging het verschrikkelijk van rook. 1 bewoner is overleden, 2 bewoners moesten worden nagekeken. Zij maken het inmiddels weer Pupukay goed. na. Zo'n 30 bewoners zonder onderdak werden vannacht opgevangen in een hotel. En anderen konden bij bekenden terecht. Ik ben maar naar de rust gegaan. Ay, Pokemon. Morgenochtend krijgen de bewoners de gelegenheid om enkele spullen uit hun woning te halen. Al komt het voor sommigen te laat. I have a flight to my girlfriend's mother tomorrow at 11. Ganda. So I just hope maybe they can let me get my luggage. Het is niet bekend wanneer de bewoners weer terug kunnen. De oorzaak van de brand is nog onduidelijk. And then, itong isa. Liit-liit. Je had het misschien al gemerkt, het dagelijks leven wordt duurder. We zijn gemiddeld 3,3% duurder uit dan een jaar geleden. Blijkt uit cijfers van de CBS. Vooral de prijs van brandstof steeg flink, maar ook boodschappen als Ito yung nuts na ginagawa sa Nutella. Dat boodschappen dit jaar duur zullen blijven. Milieuorganisatie Greenpeace is samen met 8 Sarap. bewoners van Bonaire een rechtszaak tegen de Nederlandse staat begonnen. Ze vinden dat Nederland meer moet doen aan het eiland van de gemeente van Nederland klimaatbestendig te maken. Bonaire loopt grote risico's op overstromingen en klimaatverandering. Ook het cultureel en historisch This one is hard love. verloren te gaan. Ja, dat klopt. Het is de grootste operatie ooit tegen telefoondiefstal in Londen. De Britse politie heeft 96 mensen opgepakt die in de hoofdstad telefoons uit de handen van mensen gisten. Volgens de politie heeft de bende in totaal zo'n 40.000 Mahirap yung maliit. telefoons gestolen. Je loopt niet zo woedend effend op de stoep. Ook bij de bushalte. In Londen was het Nee, niet altijd veilig om zo Ito yung ginagamit sa nu mogelijk weer wel. Nutella. De politie heeft ingegrepen. Overal in Dami. de stad hebben ze vermeende bendeleden opgepakt.